uma reunião para com minha gente não. Não tem problema, pero me quer tá transparente. Me não tem uma agenda of geheimen of zo. Pero het is importante para nós papia, que nós está in verbinding met elkaar. Het is logisch dat af en toe wat vragen leven, concerns zijn. E essa aqui está possibilidade para me hinderen dat papia comigo. Pero het idee is om dit meerdere keren per jaar te doen. No? Met als doel de collega's gewoon te spreken, rechtstreeks met de korpschefs te kunnen communiceren. E também door preguntar me hinderen team gewoon openlijk kunnen stellen. Ik heb gezegd, als het een tikkie spannend is, weet je, laat ze die vragen anoniem stellen bij de bond. Dan kan de bond de vragen aan mij stellen. Pero Costa, full transparantie, conexión con mi hinderen en de possibiliteit papapia con nosotros. Weet je, zeg ik daar mascot. En wat is het gevoel dat is de eerste keer dat een korpschef heeft een vergadering met Sindicato SPA en met die, weet je, met die membro. Wat voel je? Nou, het is bom, weet je, met de gusta me hinderen. Dus het is een possibiliteit também para mim, para Sinti, weet je wel, wat leeft er, wat houdt de mensen bezig, welke richting moeten we opgaan. Kijk, ik ben dienstbaar aan de mensen en dienstbaar aan de samenleving, dus het is heel important para mim. Sa, Kiko apasa, Kiko mi hinderen ta Sinti.